Die goed is fokol. Links gaan nog ik zo aan mijn mee. Hallo, hoeveel is die ene bak? Wat is het? Hoor maar. Is die ene? Hij kan. Op een dag. Op een juurdag, ja. Hoe was hij hier zie? Het is net als niet eens de laatste machine mee. Die mensen die waar je e-mail bolten. Nee hoor. Ik was even op pad naar home toe. Ik was even op pad naar home toe. Dus ik vries. Toen zei je aan de vark mij die boom. Je was een bodyguard. Ik weet niet wie was hij. Toen draai je soms om. Hoe de nare 100 dagen op je kaart. Ik praat met zijn motie. Een snik. Ons was het maar zo. Ons is niet vies aan de zeewins. Ik praat zijn motie. Nou een snik. Hij brengt die uit. Hij wil me nou komen. Oei, ja, da. Nou fijn, Oei, ja. Ik wil ook steken. Zijn saasbotten gaat jij eten. Zijn mouw. Doe die maar. Moet je klaar maar. Doe je maar. Precies. Die man, hij is immuun voor die goedes. Maar dat is die alle niet meer beroemd. Met koilo. Dat is die alle niet meer beroemd. Kijk het voor me naar. Het is warm, ik word Maar dat- koud vandaag. Helemaal nou, want dat was koud vandaag. Kijk. Nisi, parang nga botta met si Ay, Vato. parang yun, naibabi siya. Nisi! Voice note ba siya kaya it's ayok in the video. Okay, pa siya kapag. Uy. Why? Is dat niks? Ja, dit is samen, no? Hij is op mijn broer, hij is zes zo. Man, man, ook laat hij valt, jongens, nee. Nisi, botta. May baro. Kijk hier, hij is een winkelaar, hij koopt je liter melk. Ja, waar hij karren niet staan en niet haten. Ja, hij water gaat in één keer, gaat koopt je liter melk aan. In Los Richmonds. Ayan. Maar ik zie, dus dat is de eerste keer dat ik wil burger. Hoe was het? I know him from very small. My first time alone here also. But I like the man's creations burger. Ja, nou, de drum vast. Ja, nou, ze is een drum vastgewikt. Otherwise, that's alright. Ik kan er rustig mee, bro. Ja, dat is alleen immuun voor die goed te zijn. Anders wat zeg je, eten is eerder als die, man. Nee, but hij was not meat here. Dat is not meat. Dat is more chewy. But I eat as much as I can. Whatever you want to. Whatever you want to do. No spice. Ja. Okay. Zeker like 15 gigs per uur. Okay. Maar zodra ik upload, ga ik delete. Toer in de piece. Ik weet dat wel. Say bij die melk, bij die wel go. Hij zei bij melk. Botta? Nooit weer. Nooit weer. Nee, zij gaan het makieren. Zij gaan het makieren. Is een kakter. 10 om het vol te maken. 10 om het vol te maken. Is dat 10? Maar Respect. Lekker, je brengt die kakter. Ik ben klaar met jou, mijn vriend. Wat een reiling kan, man. Kas! Oei. de man is
zijn nou. Als jij bij mij komt, daar laat niet in die buiten. Kom je voor een links. Simon, yaar. What over this man for this squad? Als bij weer daar een kopje hazen. Links. Dan is er nog een overmeting. Ja. Is er nog een overmeting. Ja, nou die woon voor lang Ja,